We zijn een plekje opgeschoven. Niet zo heel ver hoor. Ik geloof dat het 20, 25 minuten rijden was. Als je rustig aan doet tenminste. En dat doen wij. We zijn beland in Vlagtwedde. Nou is dat niet helemaal waar. Het heet dat het hier Vlagtwedde is. Maar het is eigenlijk meer een, zeg maar, streekje buiten Vlagtwedde. Vlagtwedde is 3 kilometer die kant op. Boertange is 3,5 kilometer die kant op. Zit je precies tussenin. Dus wil je naar Vlagtwedde, winkeltjes, alles is daar. Dus supermarkt en noem maar op. Dan is het 3 kilometer fietsen. Maar wil je naar de vestingstad Boertange, dan is het 3,5 kilometer fietsen. Of wandelen, wat je wil, want het is één rechte lijn zo'n beetje. Prima plekje hier en die heet Kempertoene. Nou, voor degenen die geen dialect spreken, dat betekent Kempertuin. Dat is echt Gronings dialect, Toene. Komt altijd een beetje hard over. Ben je in Drenthe, dan heet het Kempertuin of Kempertoen. Ligt eraan waar je bent in Drenthe. Nou ja, goed. Beetje educatie hier. Hier zijn 15 plekken, officieel. En dat kost hier 12,50 euro. Voor de plek en ontzorging. Wil je stroom erbij, dan kost dat 2,50 euro per dag. Water vullen zit er wel bij in. Nou, en dan heb je dit hier, zeg maar, een stukje van de hoofdweg af. De hoofdweg van Vlagtwedde naar Boertange, die ligt, nou wat is het, dik 100 meter die kant op. Dus die hoofdweg heb je niet zoveel last van. Hier achter loopt een weg, nou dat is zeg maar een sluipweg door een streek, dat heet Hebberecht. Het Hebberecht. Dus daar heb je ook niet veel last van, dan komt af en toe een auto voorbij. Dus prima plekje hier. Lekker rustig, makkelijk naar Vlagtwedde, nog makkelijker naar Boertange. Want Boertange is echt een toeristisch dorpje. Dus onthoud het, Kempertoene, moet ik het goed zeggen, in Vlagtwedde.